Mijn naam is Oletta, ik ben 22 jaar oud en ik ben van UKG Eindhoven. Voordat ik de Heilige Geest had, was ik een persoon die heel onzeker was. Ik twijfelde heel erg aan mijzelf, ik vertrouwde mijzelf niet. Ik was altijd bang om fouten te maken en ik wilde mijzelf niet laten zien aan de mensen. Ik was altijd bang wat mensen van mij dachten en wat mensen zouden van mij vinden. Ondanks ik wel al lang in de UKGR zat en opgegroeid ben in de kerk, is het een gewoonte geworden. Ik kwam naar de kerk als gewoonte samen met mijn ouders. En later pas kwam ik erachter dat het geloof individueel is en dat ik voor mijn eigen strijden moet gaan strijden. Mijn dieptepunt was vooral toen ik op school zat. Ik had altijd wel goede punten, maar omdat ik mezelf niet durfde te tonen, toonde ik geen capaciteiten. En waardoor de docenten vonden dat ik niet genoeg kon om de opleiding te halen. Dus ik moest stoppen met de opleiding. En op stage zagen ze dit ook. Ze zagen dat ik het niet kon. Ik durfde mezelf niet te tonen. Ik kon de verantwoordelijkheden niet aan. En ik moest stoppen. En dat was een dieptepunt waar ik heel erg verdrietig mee was. Op dat moment besefte ik dat ik geestelijk gesproken niet goed genoeg was. Ik kwam naar de kerk, maar ik zag geen verandering en geen groei in mijn geestelijk leven. Het was ook overal, thuis was het af en toe geen goede band, omdat ik niet wilde luisteren wat mijn ouders zeiden. Omdat ik altijd bang was van hoe zouden zij reageren op mij. En in de kerk ook, ik kreeg altijd counseling, altijd een hulp. Maar ze zagen mijn groei niet. Ze zagen niet waarom. Ze wisten niet wat er met mij aan de hand was. Ik leefde niet in de zonde zoals de andere jongeren of andere tieners in die tijd. Ik was altijd opgegroeid in de kerk. Maar wanneer je opgegroeid bent in de kerk is het een gewoonte van het gaat alles goed met mij en ik heb geen problemen. Omdat je geen problemen van de wereld hebt, denk je dat je ook geen problemen hebt en geen strijden hebt. Maar omdat ik die geestelijke groei niet in mij had, besefte ik dat ik wel moest veranderen. En wanneer iemand anders van buiten tegen jou zegt dat je van binnen niet in orde bent, dan doet het pas pijn. Dus op het moment toen ik hoorde dat ik moest stoppen met de opleiding omdat ik niet aankom. In mijn hoofd had ik altijd twijfels van je kan het niet, je gaat het niet lukken. Maar als iemand anders het zegt, doet het meer pijn. En op dat moment stortte ik neer en ik werd heel erg boos op mezelf. Omdat ik wist welke God ik diende. Ik wist dat ik altijd naar de kerk kwam om God te zoeken, maar wat was er in mij waardoor ik niet God zocht zoals het moest zijn? En toen kwam meteen de campagne van Israël. Het was op een maandag toen ik te horen kreeg van school dat ik moest stoppen. Ik was heel de dag heel verdrietig, heel boos. En op een gegeven moment ook boos op God. Ik weet niet waarom. Maar toen kwam de campagne van Israël op een nachtwaken in Den Haag. En ik heb besloten mee te doen. En ik zei, en ik schreef op de campagne envelop, ik wil een geestelijke verandering. Ik wil een transformatie. Omdat ik besefte dat alles wat om me heen verkeerd was, omdat ik de Heilige Geest nog niet had. Ik besefte dat. Ik heb alles gedaan. Ik heb mijzelf geofferd. Ik heb mezelf geestelijk gesproken geofferd. Dus ik wilde niet meer de dingen van de wereld doen. Ik gaf mijzelf niet meer aan de wereld. Ik heb financiële offer gedaan. En ik heb dit gezet op het altaar. En dat was niet alles. Je moet niet alleen maar financieel offeren. Ik heb mijn geestelijk leven geofferd. Ik heb mijn manier van zijn geofferd. En natuurlijk eerlijk zijn. Daarna, 2 maanden daarna kwam de vaste van Daniel. Die heb ik met volle kracht meegedaan. Ik heb heel veel vaste van Daniels meegedaan. Maar ik heb het nooit zo goed gedaan als deze keer. Omdat ik erdoor zat om de Heilige Geest te ontvangen. Ik wilde van binnen veranderen. Omdat ik moe was van mezelf. Ik heb meegedaan met Vast van Daniel. Ik heb me alles gegeven. Ik heb mij geïsoleerd van de wereld en meer met God gesproken. Gemediteerd in het woord van God. Ik ben meer naar de kerk gekomen. Op woensdag ben ik de Heilige Geest gaan zoeken. Op zondag. Thuis, in de badkamer. En ik zag de verandering al van binnen. Je ziet al een verandering omdat je meer bezig bent met God. En God ziet dat. En ik wilde de aandacht trekken van God. Dus het was op een nachtwaken in Eindhoven. Dat ik met volle kracht zocht. En ik zei tegen God, God, ik wil veranderen. Ik wil geestelijk veranderen. Ik wil niet meer hetzelfde persoon zijn. Iedereen vraagt aan mij, wat is er mis met jou? Je leeft niet in de zonde, maar wat doe je verkeerd? En ik moest eerlijk zijn met God. Ik zei, God, ik vertrouw niet op u.
Ik vertrouw niet op u en ik wil op u vertrouwen. Ik wil mijn leven aan u overgeven. En ik wil op dit moment wil ik een nieuw persoon zijn. Ik wil niet dat mensen zien dat ik nu anders ben. Maar ik wil van binnen, ik wil mijzelf zien dat ik anders ben. Ik wil het vertrouwen in mijzelf hebben. Ik wil niet meer bang zijn wat de andere mensen van mij denken. En op het moment wanneer ik eerlijk was met God. Want God vraagt het van jou. God vraagt jou 100%. En als ik niet eerlijk ben met hem, kan hij mij niet helpen. Op het moment wanneer ik eerlijk was met God in dat gebed, ik zei het in een paar woorden. Heere, ik wil uw geest, ik wil gedoopt worden, ik wil een nieuw persoon worden, ik wil behouden worden. Dus ik wil op dit moment uw geest. En ik ben eerlijk, ik heb alles gezegd wat in mij zit. En op dat moment kwam de Heilige Geest. Er kwam een vrede. Ik was zo blij. Een vrede en een zekerheid. Alsof God zelf naar beneden komt en je komt omhelzen. En je vertelt van alles komt goed op dit moment. Maak je geen zorgen. Je krijgt strijden, maar jij hebt de kracht. Je hebt de zekerheid in jou. En ik weet niet meer welke pastor in die tijd. Maar hij zag de verandering in mij na het gebed. En riep mij apart en zei, ik zie iets in jou. En ik zei ja, ik ben gedoopt met de Heilige Geest. En na de Heilige Geest heb ik zoveel dingen van buiten gekregen. Dus je ziet dat de campagne van Israël, wanneer je beseft dat je offert alleen voor jouw geestelijk leven, dat de rest geschonken zal worden, zoals in de Bijbel staat. Zoek eerst het koninkrijk van God en de rest zal geschonken worden. En dat is wat is met mij gebeurd. Ik heb geofferd voor mijn geestelijk leven. En ik zag later een verandering in mijn andere gebieden. Ik zocht altijd naar een werk als een bijbaantje om te werken. En ik durfde niet. Omdat ik zo bang was wat mensen van me zouden denken. Ik was altijd bang wat mensen zouden een fout in mij vinden. Dat mensen een fout zouden in mij vinden. En ik was bang. Maar nadat ik gedoopt was met de Heilige Geest, had ik de initiatief om zelf naar mijn oude stageplek, daar waar ze zeiden dat ik moest stoppen en geen diploma had gehaald. Ik had een lagere diploma moeten halen. Ben ik naar mijn oude stageplek gegaan om werk te zoeken. En ik verdien hetzelfde wat ik zou verdienen als ik mijn diploma zou halen in dat moment. Dus het feit dat ik heb geofferd voor mijn geestelijk leven en niet voor school, zo zie ik dat God mij heeft gezegend in andere gebieden. Ik heb daarna mijn rijbewijs kunnen halen. Ik heb mijn eigen auto kunnen kopen. Ik vind dat ik goed verdien voor mijn leeftijd. Ik heb daarna een vakantie geboekt met heel mijn familie, zijn we op vakantie geweest. En zo zie je maar, de Heilige Geest is het allerbelangrijkste, de vrede. En ik wil een tip geven aan alle jongeren die al heel lang in de kerk zijn, net als mij, die opgegroeid zijn. Het lijkt een gewoonte. Je groeit niet geestelijk gesproken, maar zoek de Heilige Geest. Het is de allerbelangrijkste. Het geeft jou de zekerheid, boven alles de behoudenis. Je bent gered. Maar ook, je gaat je geen zorgen maken met de dingen van buiten. Wanneer je gedoopt bent met de Heilige Geest. Ik heb strijden nu op dit moment, maar door middel van de kracht die God jou geeft, door de Heilige Geest, maak je geen zorgen. De kracht die God jou geeft, is zo geweldig. En ik hoop dat iedereen dit aanneemt. En God heeft mij gezegend en God gaat u ook zegenen.